Hi, ik ben Tom Nassing, beursbox.nl. Ik ga het hebben over de crisis die nu is uitgebroken. Gisteren heeft Trump aangegeven, Liberation Day, iedereen krijgt te maken met tarieven. En we gaan een minimumtarief van 10% opleggen. En we gaan een aantal landen extra straffen. De EU krijgt een 20% heffing. Israël 17% en China 34%. Nou, zo zit er een heleboel importtarieven die erop komen. En we zien dan nu dat de beurs eindelijk in paniek is geraakt. We zien de futures enkele procenten lager. We zien olie 5% lager. We zien goud in dollars 2,5%, maar in euro's 5% lager. In een crisis, in een schrik, gaat alles omlaag. Dat is niets om je zorgen over te maken. Dat komt allemaal wel weer goed. Maar in die crisissituatie, die eerste schrik, gooit iedereen alles van zich af. Ja, en wat dan? Nou ja, ik heb al vaker gezegd, ik heb een 4-pijlerstrategie. En een van die pijlers is cash, dat is goud en zilver. En dat is dus in feite cash. En dan ga je zo meteen, als dat allemaal voorbij is, die crisis, en die kan een paar dagen duren, die kan een paar weken duren, maar vaak is het niet veel langer dan dat. Dan zie je dat er weer herstel optreedt. Ja, dan kan je dus met je cash interessante posities kopen die veel goedkoper zijn dan dat ze nu zijn. Wat gaat dit brengen? Nou, in ieder geval die schrik nu, dat is duidelijk. En dan gaan mensen zoeken van, ja, waar komt dan een nieuw evenwicht? Waar ligt dat? Wat gaat er gebeuren? Welke landen gaan tegenmaatregelen nemen? Welke landen zeggen van, nou, doe ik niet. Ik laat het gewoon op zijn beloop. Dat zijn dus nu de zaken die gaan spelen. De EU zegt, wij gaan tegenmaatregelen nemen en die gaan we chirurgisch toepassen. Dus heel goed kijken, hoe kunnen wij Amerika het hardste raken? Andere landen zeggen van, nou, we gaan gewoon ook een 10 of 20% wat ze op ons hebben opgelegd, gaan wij ook doen. Nou, dat kan. Ik denk dat dat niet zo heel veel zin heeft. Ik denk dat je juist moet kijken hoe je dat beter kan doen. Er zijn ook landen die dus echt zeggen van, nou, we doen helemaal niks en we gaan gewoon bezig met ons ding. En ja, we maken daar ons geen zorgen over. En wij willen vrije handel en dat zijn wij strikt in de leer. Wij blijven die vrije handel doen. Alles is goed, hè? Laat dat duidelijk zijn. Maar ik denk naar Trump toe, die moet een dreun op zijn neus krijgen. Het is namelijk een narcist en ja, eigenlijk een bully. En als je die bully zijn gang laat gaan, ja, dan krijg je meer en meer. Want dit is al de derde escalatie. En als dit niet helpt, dan komt hij nog weer met een escalatie. Want het moet steeds meer worden, want hij wil nog steeds de bully blijven. Hij wil het mannetje blijven. Maar als je hem een keer een flinke dreun op zijn neus geeft, dan is dat over. Dan gaat hij naar een ander onderwerp. Tot nu toe is iedereen voor hem gekropen toen dit gebeurde, toen dit werd aangekondigd. In Mexico en Canada hebben weliswaar tegenmaatregelen genoemd, maar ja, direct zijn ze naar hem toe gegaan om te kijken hoe kunnen we erover praten. Dat wil hij. Dat is dat hij de bevestiging is van, kijk, ik ben het mannetje. Dus ja, dat werkt dan in ieder geval niet en dat merk je nu. Nu zijn Canada en Mexico uitgesloten van deze ronde, maar voor beide landen geldt dat nog steeds de auto's, de staal en de aluminium is nog steeds wel onder een 25% tarief. En ja, dat zijn dan zware tarieven voor die landen. Dus ja, zo blijft het. We zien die futures nu dus flink dalen. Dus zometeen gaat Amerika waarschijnlijk flink lager open. Ja, ik maak me er persoonlijk nog niet zo echt zorgen over. Zelfs een crisis, als de beurs echt 30% daalt, dan nog maak ik me daar nu nog geen zorgen over. Maar het heeft de potentie dat dit niet zomaar even een correctie wordt, maar dat het na een recessie zelfs een depressie wordt, als dit maar helemaal uit de hand loopt. En het heeft het in zich. Er was iemand die al aangaf, ja, dit is alsof je gaat rommelen met een heel grote raffinaderij. En je weet niet precies wat je doet, je zet maar een paar kleppen open. En ja, dat kan zijn dat het dan netjes doorloopt. Het kan ook zijn dat de zaak ontploft, omdat je iets verkeerds hebt gedaan. Dit is in een heel complex systeem eigenlijk vrij lomp de bijl erin zetten met al die importtarieven. En of dat dan werkt en wat er dan moet werken, welke richting het op moet werken, dat is de vraag. Voor mij geldt dat ik denk dat de Verenigde Staten helemaal onafhankelijk wil worden. Wel onafhankelijk voor wat betreft de energie worden, maar ook voor wat betreft de industrie en de diensten. Ze willen echt helemaal een eigen eiland worden. En dat is voor de hele wereld een heel eng verhaal. Want als Amerika ontastbaar is, omdat ze dus helemaal zelfstandig zijn,
dan betekent het dat Amerika zijn gang kan gaan met een Groenland, met een Canada, want dan kunnen we ze niet meer raken. In een wereldeconomie waarbij we een onderlinge afhankelijkheid hebben, kan je dat soort zaken niet maken, want ja, je wil toch de stromen van goederen, van energie, wil je intact houden, want anders gaat je eigen land er ook aan onderdoor. Dus ik vind die hele manier waarop de Verenigde Staten nu eigenlijk streeft naar een totale onafhankelijkheid van de rest van de wereld, vind ik een heel eng gegeven. Ik denk dat dat eigenlijk meer een oorlog gaat veroorzaken als dat een oorlog in Oekraïne dat doet. Dus in die zin, de derde wereldoorlog komt een stapje dichterbij door deze stap van de Verenigde Staten. En daar ben ik wel wat bang voor. Ja, hoe dit gaat verlopen, niemand die het weet, we gaan het zien. Ik vind het grappig dat nu pas de paniek uitbreekt. Dit kon je al weken zien aankomen. En dan is het zover. En dan is ineens dan de vlam in de pan. En grappig om dat te zien, dat zelfs als het al zo bekend is nergens een verrassing, dan toch nog ineens zo schrik in de beurs. Alsof de beurs een klein kind is. En dat verbaast me iedere keer dat beleggers er zo in staan. Nou, dan wil ik erbij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement? Abonneer je dan op dit kanaal. Ga ook naar www.beursbox.nl en schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Houdoe.